sommige mensen kennen je niet, maar de mensen die je wel kennen, met welke hit was het allemaal 22 jaar geleden begonnen? Steelgitaar en een glass of wine, denk ik, hè? Na de Soundmix Show. Dat was de eerste. En dat was eigenlijk, aan de ene kant had je nog twee kanten. En dat was de steelgitaar en een glass of wine. En de tweede kant was, geef me een glaasje wijn of een steelgitaar en een glaasje wijn. Ja, ik kreeg een kans om een totaal nieuw Nederlandstalig album te maken. En ik had in het verleden ook met Marcel Visser gewerkt. En countryplaat heb ik ook gemaakt met de jongens van Schimschijmer en noem maar op. Dus dat was ook de top van Nederland. Daar was ik ook heel blij mee. Dat is niet een echt een groot succes geworden. Daarvoor had ik nog een single In Line met Jan Rietman. Ik denk dat je dat ook nog wel weet. Toen heel Nederland danste op die plaat. Dus dat was ook wel erg leuk. En toen is het heel lang stil geweest. En toen kreeg ik van mensen te horen van joh, wordt het weer niet eens tijd om wat te gaan doen? Nou, toen zijn we echt gaan zoeken naar een nieuwe sound. En die hebben we gevonden. En wat ik al zeg, het is anders dan anderen en het is even wennen. Maar het wordt erg omarmd. Dus daar ben ik heel blij mee. Ja, we zijn gewoon gaan schrijven. En we zijn gaan luisteren. En we zijn met Kees Tel. Kees Tel is een goede vriend van mij waar ik heel veel dingen mee gedaan heb in mijn Elvis-periode. Toen kwamen we op een gegeven moment tot een sound. Toen dachten we, nou, dit is leuk. Dat gaan we eruit laten. Dat gaan niet allemaal koortjes en alles erin. Gewoon, ik wilde anders zijn dan anderen. Daar ben ik altijd geweest. En dat wil ik graag doortrekken, die lijn. Maar we zijn met een hele club naar Parijs geweest. En daar hebben we gewoon op de Bollefoy hebben we daar geschoten. Alle trekpleisters genomen. En hier in Nederland hebben we dat prachtig gemonteerd. En dat is een prachtige clip geworden. En dat kunnen mensen ook zien op keesversluis.com. En dan kunnen ze de clip ook bezichtigen. Dus, en dat wordt ook heel vaak op TV Oranje gedraaid. Daar ben ik heel blij mee. En wat ik al zei, het is de voorloper van een nieuw album. Dus er komt nog genoeg aan. Dus maar het is voor ieder wat wils. Het is niet alleen een romantische ballad wat ik nu gemaakt heb. Dat is eigenlijk voor gekozen. We zouden eerst een op-tempo gaan doen. Maar het werd maar uitgesteld en uitgesteld. En op een gegeven moment ga je naar de kerstdagen toe. Nou, dan kun je niet meer met een gigantisch op-tempo nummer komen. Dus dat wordt waarschijnlijk de volgende. Maar we zijn nog volop bezig met de promotie van Souvenir. Maar het feestje met Kees zit er ook nog aan te komen. Absoluut. Dat weet ik zeker.